60 jaar Molukkers in Venray. Nieuwe draaideur ziekenhuis. Het is vandaag 30 september. Dit is het PDMaasjournaal. Benno L. woont niet meer in een resocialisatiewoning in Oostrum. Dat heeft een woordvoerder van TBS-kliniek de Rooise Wissel vanochtend bevestigd. De veroordeelde zwemleraar is afgelopen weekend verhuisd. Benno L. woonde sinds begin juni op het terrein van de TBS-kliniek de Rooise Wissel en dat zorgde voor de nodige commotie. Waar hij nu onderdak heeft gekregen, kan de woordvoerder van de TBS-kliniek niet zeggen. 60 jaar geleden kwamen de eerste Molukkers aan in Venray. Om bij dit moment stil te staan was er zaterdag een buurtfeest georganiseerd op de Houten Hoek. Begin jaren 50 vertrok een groep Molukkers naar Nederland. Zij hadden voor het Koninklijk Nederlands-Indisch leger gevochten om de orde in Nederlands-Indië te herstellen. De Nederlandse regering had beloofd dat zij een eigen staat zouden krijgen als ze Nederland hielpen. Nederland kreeg echter geen steun bij het behouden van de kolonie. Een gevaarlijke situatie ontstond voor de Molukkers, die onder de Nederlandse vlag hadden gevochten en werden gezien als collaborateurs. De regering haalde deze oud-militairen naar Nederland. Hier zouden zij tijdelijk verblijven. In 1953 kwamen de eerste Molukkers aan in het kamp Vlakwater in Venray. Een van deze bewoners was Corrie, tegenwoordig ook wel oma Cor genoemd. Zij mocht samen met de burgemeester de dag openen. Oma Cor is op dit moment de oudste bewoner en herinnert zich nog goed dat het leven in de barakken in Venray niet gemakkelijk was. We hebben een klein kamertje en dan moeten wij daar eten, met koken soms. Toen is er geen zo'n keuken, maar gewoon daar in de huiskamer koken. Ja, slapen, dat doen wij. Toen bleek dat de situatie minder tijdelijk was dan was gedacht, verhuisden 8 gezinnen in 1962 naar Hogeveen. Het kamp in Venray liep langzaam leeg. Echter, het gezin van oma Cor besloot te blijven. Mijn ouders zeiden nee, laten we maar hier blijven. Je kan nooit weten, misschien krijgen wij een huis of zo. Dus toch is het wel fijn om hier te blijven hoor. Gelukkig maar. Een mooi huis. U woont nu weer op de Houten Hoek? Op de Houten Hoek, ja. Houten Hoek nummer 11. En het is wel een groot huis met 4 slaapkamers. In 1967 verhuisden de 9 overgebleven gezinnen dus naar een aantal woningen op de Houten Hoek. Een grote verandering met de 9 jaar die ze in de barakken hadden gewoond. En ja, het was een luxe, hè? Stenen huis, elektriciteit, water in huis, wc in huis. Ja, je wist niet wat je zag. En, hoe vonden jouw ouders dat? Dat ze eindelijk dan wel een comfortabele plek kregen? Ja, ik denk dat het voor hun ook een hele grote verandering was. Maar ik denk eerder, tenminste als ik terugdenk hoe mijn ouders daar over gehad hebben, dat het voor onze kinderen een unicum was. Een hele luxe. Ja, zij hadden zoiets van, wij weten niet beter. Niet vanwege hoe ze daar geleefd hebben, geboorteland, maar überhaupt al. Jenny is geboren in de barakken van Vlakwater. Haar ouders hoopten altijd nog een keer terug te keren naar Indonesië. Helaas is dat er echter niet meer van gekomen. Inmiddels liggen de ouders van Jenny in Venray begraven. Jenny woont nog steeds in het ouderlijk huis en heeft de Houten Hoek zien veranderen. Veel kinderen en kleinkinderen zijn ergens anders gaan wonen. Maar de saamhorigheid blijft. Dat we zoveel generaties verder zijn, proberen we dat zo ver mogelijk door te geven. Of het nou, ik ben dan van de 2e generatie en we zijn nou 3, 4 generaties verder. Maar die willen daar ook een en ander van weten. En die samenhorigheid zie je toch ook weer terug in de 3e, 4e generatie. Niet alleen met zoiets hoor, maar sowieso. Voor de jongere generatie is de Houten Hoek ook een bekende plek. Sommigen zijn er opgegroeid, anderen hadden activiteiten in de kerk. Het aantal jongeren dat afgelopen zaterdag bij het feest aanwezig was, laat ook zien hoe belangrijk de saamhorigheid in de cultuur is. Gewoon op zo'n dag zoals nu, dan wordt eigenlijk gewoon al van je verwacht dat je eigenlijk gewoon al bent zeg maar, en helpt waar nodig is. Het hoeft eigenlijk niet eens van je gevraagd
aan je gevraagd worden. Dus dat typeert het wel. Dus iedereen is hier ook dan voor elkaar en vooral een gezellig samen zijn. Dat is hier dus heel belangrijk. En je ziet ook al die kraampjes hier, dat is echt Moluks. Dat is echt de Molukse keuken. Dus dus dat is wel mooi. Wat voor typische Molukse dingen kreeg jij vroeger mee van jouw ouders? Vooral respect. Respect naar de ouderen. Heel netjes altijd u tegen anderen zeggen. Dat is heel belangrijk. Bij ons was het ook heel gebruikelijk om altijd te bidden, weet je wel. Voor zulke dingen. Dat een beetje. Al die normen en waarden altijd dankbaar zijn, zeg maar, met wat je hebt. Op het feest stond er een muziektent waar de hele middag muzikanten optraden. Ook gymnastiekvereniging Sint Christoffel gaf een demonstratie. Al met al was het een geslaagde dag om stil te staan bij het 60-jarige verblijf van de Molukse gemeenschap in Venray. Wat is, denkt u nou, u woont hier al jaren, dus u kan het denk ik als beste weten. Wat is nou het grote verschil tussen Molukkers en Nederlanders? Ja, heel groot verschil. En toch is het wel fijn zo om met hen samen te werken, zo, hè. Samen omgaan, zo. Vooral als je in het dorp tegen iemand tegenkomt en dan praat je met hen, vragen hoe het met je gaat. Maar geen, dialect. Dat ken ik niet zo goed. Jawel, maar dan niet te vlug. Mongozo Premium Pilsener uit Venray is voor het tweede jaar op rij uitgeroepen tot de beste glutenvrije pils ter wereld. Deze prijs is uitgereikt op de meest prestigieuze bierwedstrijden ter wereld, de World Beer Awards. Mongozo bestaat al sinds 1994 en wordt geëxporteerd naar tientallen landen in de wereld. In 2010 is het glutenvrije pils op de markt geïntroduceerd. Aan de belangrijkste bierwedstrijden doen jaarlijks zo'n 600 bieren mee uit 32 landen. Directeur Jan Fleurkes is trots en zeer blij dat het bier de prijs voor de tweede keer binnensleept. De draaideur van ziekenhuis Figurie in Venray wordt vervangen. De aankomende 2 weken wordt hier hard aan gewerkt. Er zijn een paar belangrijke redenen waarom de deur moet worden vervangen. Deze deur is versleten, geen onderdelen meer van te krijgen. En dat is de reden waarom er eigenlijk een nieuwe komt. En de nieuwe deur die wordt groter, zodat de scootmobiels er beter door kunnen. Wat wordt er precies allemaal gedaan aankomende tijd? De eerste 2 weken wordt de deur helemaal afgebroken, zeg maar. En dan voorzieningen treffen zodat de nieuwe deur geplaatst kan worden. Er zal de nodige overlast zijn. Een portier staat de hele dag bij de nachtingang om mensen in en uit te laten. Er is gekeken naar een mogelijk andere plek voor de tijdelijke ingang, maar dit was niet mogelijk. De receptie zit nu eenmaal hier en met name de taxis worden steeds groter. We kunnen niet in de parkeergarage. Dat is de reden dat ze hier nog de hoofdrit kunnen gebruiken, anders kunnen ze de draai niet krijgen. En de taxis zijn te hoog voor in de parkeergarage. Dat is de reden waarom we het zo uitvoeren zoals we het nu uitvoeren. De werkzaamheden zullen waarschijnlijk tot 12 oktober duren. Dan kan iedereen weer door de nieuwe en bredere draaideur. Tot zover het Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het onbewolkt en het koelt flink af. Morgen overdag is het stralend zonnig weer. In de loop van de middag wordt het zo'n 18 graden. Wij wensen u een prettige avond en graag tot morgen.